wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Op avontuur. Beer Boeloe en Jannie de Poes rennen op een mooie dag. Het is lekker waar, net te koud, net te warm, door de tuin. Maar tevreden ben ze net. Jannie, dat bekroept me zo'n gevoel. Snapst wel, dat ik wel eens wat beleven wil of zo. Het lijkt wel of beleven worden altijd meer dingen dan ik. Ja, de moet maar eens wat barren. Miauw, nou is het heist. Het is echt alweer een mooi skoffeling dat ik een avontuurke hier. Miauw, wacht je. Daar zal ik eens wat onverhoren. Miauw. Correct. Ja, wees. Verhoor, dat is het. Ik ga naar Sipke. Die zullen grif wel weten hoe het maat bedoel ik. Verhoor. Miauw, Pieter is ik altijd zo. Nou ja, hoe zeg ik het zeggen? Saai. Misschien kan ik wel eens een orenboer op scharrelen. Miauw. Nee, Sipke. Beer Boeloe stoot nou op hege poorten naar Sipke, om te denken dat Sipke nou wel van de verdievendaasjes wagen zal. Ik ga naar Sipke. En Jannie? Nou, ja. Miauw, een orenboer. Miauw. Snapst wel, Sipke? Gewoon er eens wat hoors. Een avontuur. Spannende dingen en zo. Dat lijkt als een oor bedoel ik. Oh, dat lijkt het mij geweldig, ja. Het liep het Sipke heel dat ze geweldig net. Avonturen? Avonturen? Wat is er mis met je leven dat dat is? En dan wordt zeker dat ik die daarbij ook nog een keer helpen zal. Nou, wat zou ik doen moeten? Maar daar had Beer Boeloe een antwoord op. Ja, wist Sipke. Omke Willem. Die wil vast voor met mij op avontuur. Die verveelt hem soms tijden, hè? En, nou, wij kunnen wel naar, Amerika? Doe maar Amerika nog wel. Zei Sipke. Maar toch rennen ze te jaren naar Omke Willem. Ha, jongens. Je vervelen je hem zeker, hè? Ach ja, hoe gaat het zoks? Mooi waar, lange dagen en zo. Wacht je, ik zie je eerst even deze planken dwars door. Zou Omke Willem wel maar Beer Boeloe naar Amerika willen? Of een oorspannend avontuur beleven willen? Mooi. Maar wees je? En voorast lekker sliep.